Goedendag kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van In Gesprek Met. In het eerste deel praten we met de directeur van de Universiteitsbibliotheek, mevrouw Tanya Sitaram. De Surinaamse Bank heeft de boekencollectie van meneer André Loor geschonken aan de Universiteitsbibliotheek. Blijft u kijken, dan vertelt mevrouw Tanya Sitaram meer hierover. Goedendag mevrouw Sitaram, welkom in ons programma In Gesprek Met. De boekenverzameling van historicus André Loor zijn nu in handen van de Universiteitsbibliotheek. Wat betekent dat voor de universiteit? Nou, we zijn zeker blij dat we deze collectie hebben van zo'n prominente zoon van Suriname, de heer Wijlen André Loor. En het betekent veel, want hij heeft veel Suriname materiaal in zijn collectie, boeken die geschreven zijn door Surinamers, over Suriname, voor Suriname. Dus een extra Suriname boek erbij doet geen kwaad. We hebben de meeste wel in onze collectie, maar ik zie toch opvallende titels die we niet hebben, is een grote aanvulling op onze eigen collectie. En dat we de Loor-collectie mogen herbergen, dat is toch leuk? We staan nu in de ruimte, dus die is ingericht om de boekencollectie van een meneer Loor te huisvesten. Om hoeveel boeken gaat het? Nou, u ziet dat het is een aantal, er zijn heel veel. Er zijn meer dan 1200 titels hier aanwezig. Een paar zullen dubbele exemplaren zijn, een paar zullen vervolgexemplaren zijn. Dus deel 1, deel 2, maar het is in elk geval meer dan 1200. We hadden een ruwe schatting gemaakt van bijna 3000 boeken. En deze boeken waren eerst in handen van de Surinaamse Bank. Kunt u ons vertellen hoe het proces is gegaan dat de boeken nu hier zijn? Eigenlijk de Surinaamse Bank die zocht een partner die deze collectie kon huisvesten. We hebben het al gehoord, de bank, de veiligheid, geldzaken en ook nog een openbare bibliotheek gaan misschien niet hand in hand. En voor mij was het meer van, zou ik informatie voor een werkstuk willen zoeken, zou het niet als eerst in me opkomen van, ga naar de bank. Ik zou eerder en makkelijker naar een bibliotheekinstelling gaan dan naar een bank. Dus misschien om die drempel een beetje te overbruggen, dat DSB heeft gezocht naar een andere partner. We zijn benaderd door de Stichting Nationale Database Suriname. Die was ook al eerder benaderd door een gemachtigde van DSB. We hebben hier gesprekken gevoerd. Kan de collectie hier ja of nee? Willen we het? Gaan we het beschikbaar kunnen stellen? Gaan we het kunnen huisvesten? Het antwoord was gelijk ja. Suriname collectie zit erin, nota bene van de heer Loor. Dus we hebben er alles op alles aan gezet om die collectie hier te krijgen. Hoe heeft de familie daarop gereageerd? Wij hebben geen bemoeienis gehad met de familie. Onze partner was de Surinaamse Bank, want zij hadden die collectie al overgenomen van de familie. Natuurlijk zeggen mensen, de Universiteitsbibliotheek is de grootste bibliotheek. In de afgelopen periode hebben we vaker gemerkt dat mensen boekenverzameling van bijvoorbeeld hun ouders hebben gedoneerd aan de Universiteitsbibliotheek. Is er een bepaalde criteria gebruikt of wordt er een bepaalde criteria gebruikt om boeken te selecteren? Dat hebben we zeker. Want kijk, we gaan verouderde boeken helaas geen plaats kunnen geven, tenzij we echt geen andere optie hebben en dat is het enige dat we druk die we hebben. Dan wordt het wel beschikbaar gesteld. Maar anders zijn er wel criteria dat we geen dubbele exemplaren of waarvan we al een aantal hebben, dat niet. Maar dat zijn voor algemene en handboeken, studieboeken. Maar de Suriname collectie, daar willen we zoveel mogelijk verzamelen. We hebben geen nationale bibliotheek in Suriname. Dus de universiteitsbibliotheek fungeert eigenlijk als een moederbibliotheek, als een nationale bibliotheek. Dus we proberen veel van die Suriname titels binnen te halen. Daar hebben we criteria, ja, nee. We proberen criteria. Kijk, als het om Suriname boeken gaat, dan wil je ze hebben in die collectie. Dan al is je criteria van, eigenlijk niet, maar je denkt Suriname, je moet het hebben. En we hebben geen nationale bibliotheek, dus geef het tenminste een plaats hier. We hebben wel criteria als het gaat om, als mensen hun boekencollectie willen overdragen, dat we afspraken maken dat het geen speciale collectie wordt, maar dat je het overdraagt aan de bibliotheek, gaat het dan in onze eigen collectie opgenomen worden. Maar dat het een speciale bibliotheek wordt, de Loor-collectie, de Verrier-collectie, de Evert van Laar-collectie, dat het zo'n benaming ook krijgt,
daar hebben we wel criteria voor, want het gaat om bijzondere personen of instellingen aan wie we die zo'n naam geven, zo'n collectie. Ja. En u praat over dus bijzondere collecties zoals deze, de André Lord collectie. We hebben dus ook gehoord dat er bijzondere boeken ertussen zijn, veel Surinaamse werken. Weet u of er waardevolle of zeldzame boeken in André Lord's collectie zijn? We hebben, om eerlijk te zijn, we hebben alleen een inventarisatie gemaakt. Er is een stick overhandigd, daarop is er een digitale inventaris. En we hebben vluchtig even gekeken van, oh, deze titels zijn er. Je ziet, het zijn Suriname boeken. Het is nu de bedoeling dat we ze op een bepaalde manier, internationale standaarden en ook hoe dat hier bij de bibliotheek gebeurt, dat we het op die manier gaan toegankelijk maken en dan meer zicht krijgen op welke titels er echt zijn. Hier hebben we echt vluchtig even maar gekeken. Maar ik neem aan, zo'n grote zoon als André Loor, dat hij zeker bijzondere titels hier zal hebben. Wat we wel moeten weten is dat, of wat ik wel wil doorgeven, is dat het niet zijn boeken zijn die hij heeft geschreven. Er zullen wel zijn welke hij heeft geschreven. Maar dit zijn boeken die door zijn hand zijn gegaan. Die hij heeft gebruikt om ook zijn lessen voor te bereiden. Hij had een televisieprogramma dat hij die informatie uit deze boeken heeft gehaald, los van zijn eigen onderzoek. Dus het zijn echt boeken die langs zijn hand zijn gegaan. En niet zozeer denken van, het is een Loor-collectie, dus het zijn allemaal boeken die hij heeft geschreven. Die niet. Maar nee, we hebben niet echt zicht op, dit is extra bijzonder. Allemaal zijn bijzonder, zijn Suriname boeken. Zo gauw we het hebben beschreven, beter toegankelijk hebben gemaakt, kunnen we zeggen, oh, dit zijn die pareltjes. Ik weet dat dus de studenten van de Anton de Kom Universiteit toegang hebben tot alle boeken. Of je het nou mag uitlenen of hier kan inzien, de mogelijkheid bestaat er. Maar hoe gaat de universiteit deze collecties zoals deze toegankelijk maken voor het breder publiek? Dus in eerste instantie is het toegankelijk natuurlijk voor onze doelgroep, de studenten, docenten, academische wetenschappers hier op de universiteit. Maar natuurlijk, dit is een speciale collectie die we hebben gekregen van DSB. Met natuurlijk dat verzoek van zoveel mogelijk beschikbaar stellen aan het publiek. Dus ben je ook geen lid, mag je die boeken ook komen bekijken hier, want ze worden niet uitgeleend. En als je vindt van, ik ga na één keer toch een tweede, derde, vierde keer terugkomen, dan gaan we je aanraden om particulier lid te worden van ons. Die mogelijkheid bestaat. Niet alleen voor deze collectie, maar ook algemeen, dat je hier ook particulier lid kunt worden. We hebben zoveel gepraat over André Loor's collectie. Maar misschien kunt u ons een beetje vertellen wie André Loor is geweest binnen de Surinaamse gemeenschap. Zeker een hele bijzondere persoon. Hij heeft voor onze geschiedenis, voor de Surinaamse geschiedenis, heel veel betekend. Hij heeft veel vastgelegd. Hij heeft veel onderzoek gedaan. Hij heeft veel verteld. Want je mag onderzoek doen en het vastleggen in een boek, maar dan bereikt het alleen de lezer. Maar als je nu een televisieprogramma hebt en je gaat daar vertellen, tellen hoe die situatie was, is helemaal anders dan als je dat boek zou lezen. En de manier hoe hij vertelde, hij heeft je gewoon mee en die geschiedenis blijft hangen. En het geeft je ook een ander perspectief natuurlijk. Niet alleen van bovenuit, maar ook van de mens uit. Dus het is, hij is gewoon een bijzondere persoon geweest. Hij heeft veel gedaan voor die geschiedenis, voor die geschiedschrijving. En ik denk de meeste studenten van hem, zodra ze horen van, oké, nu gaan we geschiedenisles krijgen van docent X, dan vergelijken ze die altijd met, maar toch is het anders dan meneer Loor, die deed het toch anders of vertelde echt anders. Het is helemaal een bijzondere persoon. En hoe denkt u dat deze collectie de studenten, de geschiedenisstudenten van de faculteit der Humaniora ten goede zal komen? Ze mogen die hier komen raadplegen, sowieso voor onderzoek gebruiken. Titels die wij niet hebben in de collectie, die is er dus nu wel. Kunnen ze gebruiken voor hun onderzoek. Gelukkig was de decaan van faculteit Humaniora ook aanwezig. Dus we hopen ook via haar dat die boodschap doorgegeven wordt aan de studenten. Natuurlijk gaan wij er ook gerucht aan geven. Onze website, onze Facebookpage. En we zullen ook flyers maken om die te delen met de studenten. Maar ik hoop dat het ook vanuit de faculteit door wordt gegeven en dat het gestimuleerd wordt dat men de boeken komt gebruiken. Nu is alles digitaal. Ja, je kunt hem online vinden, downloaden, maar niet alles is digitaal. En zulke bijzondere oudere boeken zullen zeker niet digitaal zijn. Ja, dat zou ook een vraag zijn. De meeste van bepaalde bronnen kun je
online raadplegen, ook via de bibliotheek. Maar de Surinaamse werken, die zijn niet online te raadplegen. Niet allemaal. Er zijn enkele websites die echt boeken waarvan die auteursrechten al verstreken zijn, die hebben gedigitaliseerd en online beschikbaar hebben gesteld. Maar dat is nog echt niet alles. Het is maar een handjevol. En het zijn boeken, deze zijn echt bijzondere boeken. Verschillende bevolkingsgroepen, verschillende onderwerpen zijn hierin beschreven. Ik denk echt niet dat die slag al is geslagen om alles al online te hebben. Misschien kunt u ons ook vertellen, want we hebben veel Surinaamse boeken. Of ja, als iemand Surinaamse boeken wilt raadplegen, dan kom je het best bij een universiteitsbibliotheek. Met deze collectie erbij is dat een versterking voor wat Surinaamse literatuur betreft. Wat hoopt de bibliotheek te bereiken met het tentoonstellen van deze collecties? Zeker weten gebruik, want we zijn hier het doel. Onze missie, visie en doel is hier ook natuurlijk beschikbaar stellen. De doelgroepen helpen aan informatie, aan informatiebronnen. Dus wij gaan dit beschikbaar stellen, toegankelijk maken, beschikbaar stellen. Dat is onze main focus. En daarnaast, als er tentoonstellingen worden voorbereid voor een bepaald onderwerp, dan kunnen we zeker ook hieruit putten. Informatie halen hieruit voor misschien een artikel of voor een onderschrift of ook die boeken zelf tentoonstellen. En u heeft al aangegeven dat de bibliotheek gaat proberen om zoveel mogelijk mensen, vooral de gemeenschap binnen de universiteit, te interesseren in deze collectie. Maar zijn er plannen om educatieve activiteiten te organiseren rond deze collectie? Vorig jaar is de bibliotheek zelf 40 jaar geworden. Daar organiseren we verschillende soorten activiteiten, educatieve, we hebben lezingen, we hebben straks onze wandelloop. We hebben book sales en dat zullen we zeker weten, dit meenemen ook in dat plaatje van UB 40 jaar. Maar ook daarnaast, als we iets een plan kunnen uitwerken, kunnen we dat zeker gebruiken. En gesproken over 40 jaar in de universiteitsbibliotheek, als u terugkijkt op de activiteiten die u sinds vorig jaar ontplooit, wat kunt u daarover zeggen? Dat er veel interesse is. De mensen, misschien denken ze, universiteitsbibliotheek, dus alleen maar mensen die daar colleges volgen of daar lesgeven, alleen die zijn welkom. Maar nee, ze hebben door deze educatieve activiteiten, die lezingen, hebben ze gezien van nee, de universiteitsbibliotheek is voor iedereen. Dus ze komen hier over de vloer, ze raken geïnteresseerd in titels, ze geven zich op voor lezingen, ze worden lid, dus ze komen vaker terug. Ik vind dat toch het gebruik. En die drempel, het gebruik is bevorderd en die drempel is zeker overbrug, want je ziet nu meer mensen, je herkent die gezichten van, die heb ik niet eerder gezien, maar op de lezing wel. En direct na de lezing lid geworden. Dus we zijn erg blij daarmee. De bibliotheek is niet alleen voor de Adequus community, het is voor iedereen. Want ik zei het al, er is geen nationale bibliotheek nog in Suriname. Dus we fungeren als eentje, daar moet je er gebruik van maken. En wat wat kan de gemeenschap in de komende tijd verwachten van de universiteitsbibliotheek? Meer exposure, zeker. Dat we de collecties die we geschonken krijgen, die we aankopen, die we hebben, dat we die beschrijven, beschikbaar stellen en bekendmaken dat we ze hebben, zodat ze door het publiek gebruikt kunnen worden. Ik heb dan nog een vraag over de collecties van meneer André Loor. Want bepaalde van die stukken die ik zie zijn een beetje oud geworden. Dus hoe gaan jullie daarmee omgaan zodat het niet verder beschadigd raakt? Klopt, dat is inderdaad waar. Kijk, bewaarcondities maken ook wel dat een stuk, dat een boek, een kaft, een blaadje, een pagina poreus wordt. Dus we moeten nu gaan kijken van hoe kunnen we ze laten restaureren. En niet dat ik zeg dat het niet gerestaureerd moet worden, maar we moeten ook kijken naar het kostenaspect. Als we bijvoorbeeld 3-4 andere exemplaren in onze eigen collectie hebben of nog elders hebben. En er is eentje hier in deze collectie die poreus is geworden. Nogmaals, niet dat ik zeg dat we het niet moeten restaureren, maar dan ga je niet zoveel moeite daarin zijn, want je weet, er zijn nog 3-4-5 exemplaren. Dus dat we dan ook wel adviseren en daarna restaureren. Maar dat ook wel eerlijk zijn van in deze even niet zoveel moeite steken, want er zijn 10 exemplaren. In de andere misschien iets meer. Dus we gaan kijken naar wat is goed, wat is minder goed, die materiële staat. En dan een advies doen voor restauratie en dan samen met DSB kijken hoe we die stukken kunnen aanpakken.
Met de collectie van meneer Loor is er ook een portret meegekomen. Wat voor toegevoegde waarde heeft dat voor de collectie? Dit hoort niet bij de collectie, dit is gewoon meegekomen vandaag voor de tentoonstelling. Maar als het wordt geschonken natuurlijk, dan is het, wat bij elkaar hoort is dan bij elkaar. De boekencollectie van de persoon, dan is het hier. En dat we het ook kunnen tentoonstellen buiten. Dat andere bezoekers die langslopen of naar de studiezaal gaan om te studeren, dat ze weer een wake-up call krijgen van André Loor, veel betekent voor Suriname, voor de geschiedenis. Dus wie weet dat er dan interesse komt. Ja. Dus met de boeken van André Loor denkt men weer van, hey, wat heeft André Loor voor ons gedaan? Vindt u als directeur van de bibliotheek, maar ook als historica, dat we meer aandacht moeten schenken aan wat we zouden zeggen Surinaamse helden? Klopt, zeker weten. En dan moeten we geen definities gaan opstellen met maar wat versta je onder een held? Moet een held dit gedaan hebben, dat gedaan hebben en dan pas ben je een held? Laten we daarmee stoppen. Je bent een held, we zijn allemaal helden. U bent een heldin, ik ben een heldin. Onze cameraman hier is een held. We zijn allemaal helden. Natuurlijk steken we uit met alles wat we doen. Want voor bepaalde figuren zou je niet zeggen dat ze held. Oké, maar dan steken we uit met wat we hebben gedaan. Dus ja, hij is een held geweest, hij heeft boeken geschreven, hij heeft die bewustwording op gang gebracht voor die Surinaamse geschiedenis. Daarna zijn toch al die studenten van hem en dan weer de studenten van zijn studenten zich beter gaan interesseren in geschiedenis en dan kiezen ze voor geschiedenis als vak, als studie. Dus hij heeft toch de stenen gelegd, hij is een held, ja. Hij heeft de eerste stappen gelegd. En ik vind het grappig dat ik dat zeg die niet van geschiedenis hield. Maar daarna, ziet u, dus een van zijn studenten zullen me zo ver gekregen hebben om toch nog van geschiedenis te gaan houden. Dus het hoeft niet gelijk te zijn, ja, maar ik ken meneer Loor niet, ik heb geen les van hem gehad, dus ik weet het niet. Via hem zijn wij, ontstaan is een gek woord, maar via hem is dat alles gestart en is het verder gegaan. Nu nog vergelijken ze ons toch allemaal met, ja, je kan leuk vertellen, maar meneer Loor vertelde leuker. Ja. En gesproken over de bewustwording over onze eigen geschiedenis. U als historica, wat denkt u, zijn we goed op weg? Moet er nog veel meer gedaan worden? Ja, er moet nog veel meer gedaan worden. Surinaamse geschiedenis moet ook nog geschreven worden door Surinamers zelf, vanuit een Surinaams perspectief. Anders blijven we draaien in dat hele... Die heeft over ons geschreven of die heeft een onderzoek gedaan over een onderwerp van onze geschiedenis, maar wij zelf niet. Dus daar zitten wij die boeken dan klakkeloos over te lezen, over te nemen daaruit informatie. Maar wanneer gaan we zelf onderzoek doen? Mensen zijn gestart met onderzoek doen, Surinaams perspectief, Surinamers die Surinaamse geschiedenis schrijven, maar toch is er nog veel. Je kan zeggen, ja, oké, ik heb onderzoek gedaan naar de Hindoestaanse vrouwelijke immigrant. Maar je kon me eerder gezegd hebben, bijvoorbeeld, maar meneer Hassan kan u al geschreven over de Hindoestaanse immigratie, dus waarom ga je nog een keer schrijven? Maar dat heeft hij algemeen beschreven. Daarbinnen heb je nog onderwerpen die minder belicht zijn of niet belicht zijn, die hebben aandacht nodig. Zoals ik nu over de vrouw heb geschreven, dan kan iemand anders een andere item belichten. Zo ook bij de slavernij, bij slavernijverleden, bij dat van de andere bevolkingsgroepen. Algemeen is er geschreven, maar er zijn onderwerpen die onderbelicht zijn. Die moeten ook beschreven worden vanuit een Surinaams perspectief. Dus er is nog veel werk aan de winkel. Ik hoop dat studenten geschiedenis niet saai vinden, maar dat ze oppakken en het belang daarvan inzien van onze eigen geschiedenis schrijven door Surinamers en een bijdrage leveren. Ik ben toch nieuwsgierig geworden, want u heeft een voorbeeld aangehaald over de Hindoestaanse contractarbeiders. En u bent dus de directeur van de bibliotheek. U heeft wel een beeld van wat mensen komen vragen. Waarnaar doet men meer onderzoek naar als het aankomt op de Surinaamse geschiedenis? De meeste studenten die hier komen, komen echt voor hun studieboeken. Studieboeken, tentamens maken, hun colleges volgen. Maar daarnaast heb je de wetenschappers, de onderzoekers. Je ziet wel dat ze informatie zoeken over de verschillende bevolkingsgroepen, hoe hun levensstijl was, en nu is het een beetje meer naar voren gekomen, wat was de rol van de vrouw in dit alles? Want de vrouw is onderbelicht. Dus je ziet nu dat er over de inheemse ook veel wordt geschreven, veel onderzoek wordt gedaan, slavernijverleden en contractarbeid, dat is sowieso blijft hot item. Maar dit zijn de meeste onderwerpen waarover wordt onderzocht. En wat denkt u dat we moeten doen om meer jongeren te interesseren in
geschiedenis. Want ze denken, ach, leren over vroeger is niet leuk. Dus hoe moeten we dat gaan veranderen? Ik ben niet, het verbaast me niet dat mensen dat zeggen. Zelfs mijn neefje thuis, die zegt, maar waarom moeten we iets weten over die planter? Die is toch al dood en die mensen die hij heeft geslagen zijn toch ook al dood. Maar hij snapt niet dat het nog, dat die gevolgen nog verder gaan. Dan mag die persoon dood zijn, maar die gevolgen gaan verder. Ik vind dat we het niet moeten houden op een open dag. Als je inschrijvingen hebt over open dag en ik vertel je over hoe belangrijk geschiedenis en daarna stoppen. Het moet beginnen in de schoolbanken zelf. Want ik praat uit ervaring dat ik in de schoolbanken helemaal niet geïnteresseerd was in geschiedenis. Want we moesten weten over welke oorlogen werden gevoerd, wie was Napoleon en hoe was Koude Oorlog en hoe was het helemaal Europacentrisch. Surinaamse geschiedenis kwam misschien met 2 regels. In onze geschiedenisboeken voor die we op school hadden. En die boeken worden nog steeds gebruikt. Dus je denkt, het moet daar beginnen. En het moet dan ook bij de docent beginnen, verder gaan van... Vertel het op die manier dat die student het interessant vindt. Dat oude, die oude informatie interessant vindt. Breng het zo over. Je hebt docenten die het echt heel leuk vertellen. Interessant. Studenten pakken dat. En die studenten zijn hier, onze studenten op ADEC, die dat interessante hebben opgepakt en verder willen onderzoeken. Maar dan heb je ook wel, mijn eerdere, met veel respect naar hen allen, want ik heb van ze geleerd, mijn docenten. Lees over. Jij krijgt de beurt voor alinea lezen. De volgende persoon leest de alinea en je denkt, waarom moet ik weten wie Napoleon was? En al zijn geweldigheden, dat wil ik niet. Ik wil over Suriname weten. En die interesse moet op school beginnen, waar de docent... Het op die manier overbrengt dat de student het vindt van, het belangrijk vindt, het belang inziet van, ik ga geschiedenis verder doen, want ik wil een bijdrage leveren. En dit is nog niet bekend, ik wil hierover meer weten. Hun nieuwsgierig maken. Maar daar hebben we ook een sideline. Onze geschiedenisboeken moeten dan ook wel gereplaced worden met meer Suriname materiaal erin. Dus ja, het moet op school beginnen, via de docenten naar de studenten. En in het kader van 40 jaar Universiteitsbibliotheek worden er nog meer activiteiten ontplooit. Wat kunnen we in de komende periode tegemoet zien? Wat voor activiteiten zullen er zijn? Gelukkig dat u dat vraagt, want dan kan ik het ook delen met de kijkers. We zijn nu bezig deze hele maand en misschien dat we verlengen met een boekseil, waarbij we over complete boeken, gesaneerde boeken, ook wel wat Suriname materiaal verkopen tegen een prijs dat je zou zeggen, dat had je me het liever gratis gegeven. Alleen zodat die studenten getriggerd raken om te komen kopen en lezen. Want dat is het ook. Niet alleen kopen en meenemen, thuis in je boekenkast leggen, maar ook lezen. Dus we hebben een boekseil deze hele maand gaande. We hebben daarnaast 28 maart een lezing ook over 2 schrijvers die hun familieonderzoek hebben gedaan en hebben gezien dat in hun familie er... Een slaaf, tot slaaf gemaakte grootouder is. Dus dat is 28 maart. Mijn oma was een slavin van Bert Calais. En ik ben jullie meester van Jeffrey Spalburg. Dat is dan 28 maart hier. Daarna hebben we onze wandelloop in verband met 40 jaar. En dan komen er meer lezingen. En heeft u een boodschap aan de samenleving, vooral studenten, als het aankomt op lezen en Surinaamse publicaties? Ja, lezen is erg belangrijk. Ik wil inderdaad iedereen vragen om te lezen. En dan hoef je niet moeilijke, dikke pillen te gaan lezen. Nee. Lezen, iedereen heeft nu een smartphone. Je kan nieuwsberichten lezen. Je kan gewoon op een educatieve website Wikipedia openmaken en beginnen te lezen. Want men vergeet, lezen is niet alleen lezen. Oké, dat weet je. Maar dan kan je ook lid worden. Je kan zinsconstructies, je kan die dingen bijleren. Dan hoef je niet te denken, wat was het, de het huis? Doordat je veel leest, dan weet je wat het is. En dan kan je ook nog nieuwe zinnen, nieuwe woorden, nieuwe zinsconstructies leren door te lezen. En dat is toch allemaal beter voor je algemene ontwikkeling en voor jezelf. En lezen is leuk, want dan lees je iets nieuws. Elk verhaaltje is apart, elke boek is apart. Is leuk. Ik hou van lezen en ik hoop dat mensen meer gaan lezen. Je hoeft ook niet, net wat ik zei, dikke pillen te gaan lezen. Simpele dingen, krantenberichten, simpele. Een WhatsApp bericht lees je ook, maar lees. Dat is belangrijk. Dankjewel.
Zo, kijkers, de woorden van mevrouw Tanya Citraan waren duidelijk. Het belang van lezen is niet gewoon omdat je iets begrijpt, maar je doet meer kennis op en je taal wordt verbeterd. Gaat u nog niet weg, want we hebben nog een deel voor u. Kijkers, goedendag. Welkom bij het tweede deel van deze aflevering van In Gesprek Met. In de afgelopen periode hebben verschillende instituten, maar ook individuen geroepen op het belang van een gezond levensstijl. Want dat zal maken dat we geen ziektes kweken in ons lichaam. En in het kader van de Internationale Dag van de Nieren, die we vorige week hebben herdacht, hebben we ook mogen weten dat steeds meer patiënten richting dialyse gaan. In dat kader hebben we een gesprek gehad met nefroloog Gurdat over de ontwikkelingen binnen, ja, wat we noemen de nierziekte en de dialyse situatie in Suriname. Kijkt u mee. Morgen staan we stil bij de Internationale Dag van de Nieren. Wat is het doel van deze dag? Het doel eigenlijk is het meer voor awareness brengen bij de mensen. En elk jaar hebben we dus dan een andere thema die door WHO wordt voortgedragen. En dit jaar is het dus dan het brengen, de awareness brengen van nierziekten. Niet alleen bij de mensen, maar ook bij de urban cities. Dat betekent dus dan ook buiten de stad, hè, buiten Paramaribo. En dus wat moet gelden voor district Marowijne moet ook gelden voor Paramaribo en omgekeerd dan weer voor Nikeri en Koroni bijvoorbeeld. En dan ook voor de mensen, voor Sipaliwini. Dus de diagnostiek en de doktoren en de service van doktoren naar patiënten toe moet dus dan het gelijk zijn voor een ieder. En u bent nefroloog. Wat kent u als de belangrijkste oorzaken van nierziekte? Hier in Suriname, wereldwijd, is het eigenlijk diabetes mellitus. En ook in Suriname is het diabetes mellitus. Daarnaast hebben we hoge bloeddruk, dus hypertensie. En alles eigenlijk gekoppeld aan een niet gezond levensstijl. Met te veel eten van koolhydraten, te veel zout, te veel roken. Ongezond levensstijl. Maar daarnaast hebben we ook bijvoorbeeld bepaalde ziektebeelden die genetische mutaties zijn. Ik denk aan kistennieren, ik denk aan ontstekingen van de filters in de nieren, want de nieren hebben een heleboel kleine filters en die filters raken dus dan ook ontstoken. En dan praten we dus dan van een glomerulonefritis, noemt men dat. Hè. Maar dat zijn dus dan de meest voorkomende ziekten in Suriname. Als u dus u zou moeten toespitsen naar Suriname, kunt u een beeld schetsen van hoe vaak de ziekte in Suriname voorkomt? De nierschade bedoelt u? Op basis van diabetes. Dus diabetes is de meest voorkomende oorzaak, maar als we dus dan per se kijken naar ziekte, nierziekten, dan is het wel enorm veel, waarbij zeker 90% van de gevallen door diabetes en hoge bloeddruk wordt veroorzaakt. Hoe kunnen we merken dat we problemen hebben met onze nieren, dus enkele symptomen? Ja, dus het problemen van de nieren die beginnen eigenlijk pas wanneer de nierfunctie in procenten ongeveer beneden de 20% gaat. Dan pas zie je dus dat er problemen beginnen te ontstaan en dan gaat die klachten geven. Dus die hele 80% dat je eigenlijk aan het verliezen bent, heb je geen problemen. Je voelt ook niet. Daarom wordt het ook de silent killer genoemd. En pas wanneer je dus dan meer dan 80% hebt verloren, dus 20% ongeveer, en daar beneden, dan beginnen de eerste symptomen te komen. Het meest belangrijkste voor onze Surinaamse gemeenschap is het schuimen van de urine. Een schuimende urine, net als zeepsop, dus net alsof je bier misschien hebt geschonken, die witte schuim, dat is een teken dat er eiwitlekkage is. En ik wil niet altijd zeggen dat er eiwitlekkage is, want het kan ook in contact zijn bijvoorbeeld met toiletafwasmiddelen, et cetera, en dat het gaat schuimen. Dus dat is ook een mogelijkheid. Maar meestal wanneer het bij een diabetes en die een schuimende urine heeft,
Dat betekent dus dat u verder moet gaan laten onderzoeken. En welke stappen kunnen mensen nemen om hun nieren te beschermen? Ik zei het al eerder, een gezonde levensstijl, hè? Zoutarm gebruik, sporten, stoppen met roken en alcohol, diabetescontrole, gewichtsreductie natuurlijk is ook heel erg belangrijk. Dat zijn dus dan de stappen die je natuurlijk kan doen als patiënt, maar voorkomen is natuurlijk eigenlijk beter. En daarvoor moeten we dus dan nu al beginnen om onze kinderen op te voeden met een bepaald levensstijl, met een bepaald voedingspatroon, om geen softdrinks bijvoorbeeld naar school mee te nemen, wat vroeger en nu nog steeds gebeurt op heel veel scholen, stroop bijvoorbeeld, het voeden van koolhydraten, dat zijn dus dan dingetjes die wij eigenlijk aan onze kinderen moeten ook meegeven. Wat doet het ziekenhuis of de deskundigen in Suriname op dit gebied eraan om bijvoorbeeld een stukje bewustwording te brengen? Is er iets een speciale programma uitgezet? Dus ten aanzien van met het ziekenhuis zelf hebben wij dus dit eigenlijk vorige week al gedaan. Omdat ook in verband met het jaardag van het academisch ziekenhuis hebben we vorige week een mini-symposium gehad. Waarbij we dus dan de awareness willen brengen naar eigenlijk alle bezoekers van het academisch ziekenhuis voor de nierziekten. Daarnaast hebben wij dus dan gepland, er zijn natuurlijk vele media's waar we dus dan naartoe gaan, maar wat wij ook gebruik maken, en vooral ik, is dus dan het YouTube kanaal Nierziekten Guy Alasma, waarbij dus dan voorlichting wordt gegeven over nierziekten. Maar ook de diabetes infolijn, infoprogramma op Facebook, et cetera, die alles te volgen is. Natuurlijk leidt dus een slechte onderhoud van je nieren. Het moet soms leiden dat je een niertransplantatie nodig hebt. Hoe vaak komt dat voor in Suriname? Dus kijk, we hebben heel veel nierdialyse patiënten. En we hebben ook heel veel patiënten die richting de dialyse gaan. Dus die soort patiënten zouden we eigenlijk moeten transplanteren. In het buitenland hebben we dus natuurlijk een programma waarbij je dus dan mensen kan laten transplanteren door middel van een kadavernier, noemen we dat, dus van een nier te gebruiken van een overleden persoon. Dat is voor ons niet haalbaar. Er zijn verschillende redenen daarvoor. Maar voor nu maken we gebruik dus dan van de levende niertransplantaties. Om alle patiënten te transplanteren, zou je dus dan voor elke transplantatie een levende donor nodig hebben. En daar zit het probleem. We krijgen dus dan wel aanmeldingen van patiënten die zich willen transplanteren, maar we hebben dus dan geen donoren voor hun. En dan wat wij dus dan zien, is dus dat de familie hierin eigenlijk komt met een suggestie van oké, ik wil doneren, ik wil aan mama geven, ik wil aan papa geven, of omgekeerd, vader zegt ik wil aan dochter geven, of weet je. We hebben maar twee gevallen gehad waarbij vrienden van elkaar hebben gedoneerd, dus niet directe familieleden. En we hebben dus nu, vanaf 2019, hebben wij 1 plus 5 is 6 plus 7 is 13, 20 transplantaties gehad. Heeft u misschien statistieken over hoeveel mensen dialyseren? Dus in vergelijking met de voorgaande jaren, want u zei het is dus veel mensen. Ja, dus kijk, op een bevolking van ongeveer 500.000, kan natuurlijk meer zijn, 600, moeten ook rekening houden dat er een heleboel illegale zijn, dit en dat. Hebben wij dus dan van het NNC in totaal bijna 300 mensen. We waren dus dan eigenlijk onze centrum, dus eigenlijk het grootste centrum van Suriname. Vanwege dus dan het wegtrekken van ons zorgpersoneel, het brain drain, zijn we dus nu gereduceerd. We zijn dus nu eigenlijk rond de 250 mensen die wij dialyseren. Landelijk is dat ongeveer 800 mensen. Maar dan praten we dus dan van alle andere dialysecentra's gezamenlijk. Denk ik dat we richting 800, misschien 820 mensen hemodialyseren.
U sprak net over niertransplantaties. Ik weet dat er soms missies komen naar Suriname, dus uit het buitenland om te helpen die transplantaties te doen. Kunnen wij in Suriname dus zelfstandig die operaties verrichten? De artsen in AZP bijvoorbeeld? Ja, dus kijk, de niertransplantatie heeft twee delen. En de niertransplantatie begint eigenlijk bij het weghalen van de nier en het plaatsen van de nier in de ontvanger. Dat is maar een gedeelte. De kunst is eigenlijk om die nier te behouden. En dat je dus dan die afstoting tegen kan gaan. Dat is het, ons grootste uitdaging. Dus het is niet het weghalen van de nier en plaatsen. Dat is geen een succesvolle niertransplantatie. Dus die begeleiding na die transplantatie is belangrijker. En ten aanzien van de operatie zelf kunnen wij op een gegeven moment wel zeggen van ja, we kunnen de transplantaties zelf gaan doen, de operatie zelf. Daarom hebben wij dus vanaf missie 1, vanaf 2019, zijn we bezig geweest met een chirurg, Dr. Shigaru, om hem in die richting op te leiden dat hij op een gegeven moment zelf die transplantaties gaat kunnen doen. En nu zijn we dus dan van plan om bijvoorbeeld patiënten met de afvoerbuis vanuit de nier naar de blaas en die daar problemen hebben door bestraling of door een geboorteafwijking, etc. om de dier van die plaats weg te halen en dan met een kortere afvoerbuis te plaatsen op de blaas. Dus dat is een autotransplantatie. Dus dat is de eerstvolgende stap en als dat lukt, dan is het een kwestie van tijd en missie, dat we misschien na 2 tot 3 missies of 2 tot 3 jaren dan zelf de operaties kunnen doen. Ja. En het AZP, de leiding, heeft recent bekendgemaakt dat ze tot woensdag spoedoperaties kunnen uitvoeren. Heeft dat ook effect op deze afdeling? Ja, het heeft ziekenhuisbreed natuurlijk effect. En we moeten dus dan niet alleen praten over operaties. Maar het gaat ook om middelen. Mensen weten dus dat er geen verband is. Mensen weten dat er geen gips is bijvoorbeeld. Mensen weten dus dat er geen glucosestrips bijvoorbeeld om suikers te prikken. Dus al die gebreken, die is ziekenhuisbreed. En geldt niet alleen voor de nefrologie, het geldt voor de cardiologie, het geldt voor de orthopedie. Voor het geheel ziekenhuis. Dus het is ziekenhuisbreed. En ten aanzien van de niertransplantatie wil ik wel zeggen dat wij natuurlijk de missie zijn ingegaan om dit te doen. Natuurlijk met een reserve. Dat we reserve hebben voor speciaal voor de niertransplantatiepatiënten. Dat is wel zo. Wanneer is de volgende missie? Dat is afhankelijk van een aantal factoren natuurlijk. Hè. Dus het ziekenhuis moet weer niet meer in rode cijfers staan, natuurlijk. Het ministerie van Volksgezondheid moet dus dan daarin ook inkomen. En we moeten dus dan genoeg patiënten hebben met hun donoren om te zeggen van oké, we kunnen weer een missie gaan organiseren. Hoe kunnen we als samenleving, maar ook als overheid, meer steun bieden aan mensen met nierziekte? Het heeft te maken met mensenkennis. Als je niet gaat investeren in educatie bij de samenleving, dan heeft het geen zin. Het toedienen van medicijnen doen we al eeuwenlang. En dat helpt niet. Dat heeft duidelijk bewezen dat het niet helpt. Want we hebben dus nu 40-jarigen met hartinfarcten. We hebben 40-jarigen met amputaties van benen. Dus dat het toedienen alleen van medicijnen op de poli, 5 minuten, 10 minuten contact met de arts, dat heeft geen zin meer. Dus het heeft meer zin als je de patiënten zelf de educatie gaat. Wij moeten als zorgverleners en de overheid moet dus nu naar de patiënt toe. Wij moeten dus dan gaan bundelen. Ik denk aan de Nierstichting, Vereniging van de Patiënten. We moeten dan gaan bundelen met de Diabetesvereniging van Suriname. We moeten dus dan een vereniging van medici, we moeten bij elkaar komen en moeten we dus dan buurtorganisaties ook mee betrekken om dan eigenlijk per buurt nu te gaan een voorlichting te geven. Als ik u zeg dat bepaalde patiënten die naar hier komen van één straat, eenzelfde straat zijn, dat er mensen dialyseren en één straat 3 patiënten zijn die in één straat wonen op Lelydorp.
dan zeg ik je al veel. Dus we moeten eigenlijk nu dat ding per buurt gaan behandelen, net een soort verkiezingscampagne. Als u een boodschap zou moeten geven, voornamelijk aan de regering, want zij moeten middelen beschikbaar maken en helpen die bewustwording op gang te brengen, wat zou het zijn? Ja, kijk, ik zeg niet dat de regering zijn best niet doet. Ze zijn ook al bezig met het hartsprotocol, et cetera. Maar nogmaals, we moeten echt dus nu veel meer over suikerziekte en op de medium, in de media laten komen. En dat betekent dus dat het in de Javaanse taal moet komen. Het moet in de Hindustaanse taal komen. Dat wil niet zeggen dat het alleen bij de Javanen en de Hindustanen voorkomt. Dat komt ook bij dus dan de Bosland-Kriolen die dat hebben. Dus we moeten dus dat ook in hun taal naar hun laten brengen. Wat we ook veel merken is dus dat bijvoorbeeld patiënten dubbele medicatie gebruiken. En dat komt omdat ze dus dan bij bijvoorbeeld de cardioloog gaan en dan ook bij de nefroloog komen en dan ook bij de orthopeed zijn bijvoorbeeld. En dan geven we dezelfde aspirine weer en dan gebruikt hij gewoon hetzelfde omdat ze niet kunnen lezen. En ze herkennen meer patronen, dus dezelfde kleurtabletten, zo herkennen ze ze, want ze kunnen niet lezen. Dus dat moeten we ook gaan aanpakken, dus een adequate begeleiding. En dat begint dus dan helemaal basaal eigenlijk. Hè? Dus mensen opvoeden, met ze bij kennis laten komen. Dus als je educatie meer gaat promoten, dan wordt die zelfbewustwording ook veel beter. Denkt u dat dus eigenlijk binnen onze onderwijssysteem we ook een vak als een gezond leven moeten hebben? Dus in mijn tijd kreeg ik dat wel. We hebben zo'n voedingspyramide ooit gehad eigenlijk. En dat misschien moet dat ook nog een keer bekeken worden door de diëtisten. Samen met een paar internisten erbij natuurlijk, die kunnen nagaan van wat het beter is. Maar we moeten ook onze voedingspyramide bijvoorbeeld terugbrengen naar Surinaamse standaarden. Dus waar die broccoli's bijvoorbeeld voorkomen in onze leerboeken, moeten we dat gaan veranderen, snap je? Als apropos bijvoorbeeld. Zoiets. Dus maar voedingsleer is een enorme grote vooruitgang als dat ook nog vanaf de lagere school ingeburgerd wordt bij onze kinderen. Ja. En aan het eind, meneer Gourdat, heeft u een boodschap aan de samenleving als het komt op de Internationale Dag van de Nieren? Ja, dus gezond levensstijl, dat is altijd belangrijk. Hè. Stoppen met roken. Alcohol, letten op je bloedsuikers, maar ook de bloeddruk, omdat de bloeddruk ook een teken kan zijn dat er iets mis is met je nieren, vooral als je een jong persoon bent. Dus mensen beneden de 40 jaar die hoge bloeddruk hebben, ga alsjeblieft toch even naar de dokter om dat te laten checken. Ik zou zeggen, mensen die deze klachten kunnen zien, bijvoorbeeld schuimende urine, hoge bloeddruk, jonge mensen, gaan jullie massaal naar de huisarts om dat te laten checken. Zo kijkers, met de woorden van meneer Gourdat zijn we gekomen aan het einde van deze aflevering van In Gesprek Met. We zijn volgende week terug met een nieuwe aflevering van In Gesprek Met.